Het wie een nuver gezicht joert in het centrum van Ljouwert. Mountainbikers die terug restaurant De Walrus rieden. Het is alles te krijgen maar de vierde editie van de Mountainbike Alversterrentocht. Joert die de tweede etappe op het programma van Burgum naar Molkwaar. Een parcours van goed 150 kilometer. In het restaurant wie een stempelpost inruchten dat de deelnemers bedel moesten. Nou, het is de eerste keer dat we dit gedaan hebben. Alleen we kunnen er niet door fietsen, dat is wel jammer. Een beetje te druk. Het is een beetje te druk, ja. Ik heb wel in een restaurant bier gedronken, maar net op een fiets, nee. Dit is hartstikke super natuurlijk, geweldig. Mooie omgeving hier en een mooi restaurant hier. Bij de Walrus ben ze net benauwd voor de modder die het van de mountainbikes afspatten. Ze zijn juist op tijd hoe de deelnemers die door de zaak vliegen. Ja, echt prachtig. Nee, we hebben natuurlijk een café, enkel met een Belgische inslag met alle meubeltjes en alles. En in België gaan ze heel vaak trotse cafés in. Hè? En nou dat mijn compagnon mij, dus ze zeiden van, oh ja, misschien is het wel een hartstikke leuk idee dat ze dan echt trotse Walrus in gaan. Nou ja, dat is regelen. Prachtig. De Alversterrentocht van mountainbikers is dit hier zwaarder als eerst, zo zei de organisatie. Juster bent toch het minderwaard, zo'n 20% van de deelnemers afstapt. Nou, normaal gesproken is iedereen vrij zwaar, maar we doen in 2 dagen 440 kilometer. Met name overhard, boeten de wegen en steden. Deze editie maakt het nou een stuk zwaarder. Want het is juist verschrikkelijk best voor de we gewoon hebben. En daardoor kreeg ik dit op paarden. Het is in die zin, hebben wij juist gezegd van nou, dit is voor de meesten niet dit max. De overleving en de uitdaging is natuurlijk het allermooiste. En met name gisteren was dat heel erg aanwezig. Maar de route, ja, het gaat hier wel een keer in de koude kleren zitten, zeg maar. Dan denk je, goh, alweer zo zwaar. Maar ja, je hebt aangezegd en je gaat ook B zeggen. Morgen is de laatste etappe van de Alversterrentocht van mountainbikers. Dan gaat de tocht van Molkwaar naar Dokkum.